Spos Met Duf. Duf have een Schab, een Hans, een Ford, een Jap, een Dodge. Nu worden ze mal uitving, Werner Steuke as. Ze haben doch korrekt de richtige dag, wo ze dort worden down. Du wordt naar de boy gefahren. Du hast een Alba, en wer immer bad boven komt, dat's de sterkste. Jap fangt mal an. Zijn Dodge roelt de fan aan, en hij komt maar half bad boven. Nu is Hans aan de rij. En hij backt nog een beetje wieder ab en laat hem stuiven. Aber hij komt gleich, so wie als Jap noch daar. Nu is Duf aan de rij. Zijn Schal wordt er goed kan. Hij vangt langsam an te fahren. Bedoven Hans weer, en bald is hij bedoven Jap weer, en langsam fährt hij weer nap. Dat kan hij doch goed. Nu zijn de jongens nieuwsgierig, wat hij van motor hebben heeft. Du wordt hard opgedekt, en du Honja, heeft hij 2 butters angespannt. Wenn dich diese Geschichte interessiert hat, dann tu nicht vergessen zu subscriben und drück auf diesen nächsten kleinen Video ab, um noch eine Geschichte zu hören.